Wiekbewenners zitten in over de komst van het nieuwe Cambuur Stadion. De wiekpanels sprutsen justerjoen haar zwargen uit bij de gemeenterietsgeerkomsten. Ze verwachten meer verkeer, minder parkeerruimte en risico's voor de winkels staan, like als hier in Westeinde. We verwachten dat die winkels gaan verdwijnen. Een Lidl die gaat zeggen van oké, wij kiezen daarvoor de grote Lidl en de kleine Lidl gaat hier verdwijnen. Dat betekent dus dat een aantal voorzieningen voor onze wijkbewoners, ook de oudere wijkbewoners hierachter van het bejaardencentrum, die zullen aangewezen worden op andere voorzieningen, verder weg moeten. Ik ben hier speciaal gaan wonen omdat de winkels dichtbij zijn. Het zou vreselijk jammer zijn voor alle bewoners. Hoe belangrijk is het winkelcentrum voor jullie? Nou, heel belangrijk. Daar ga ik bijna alle dagen heen. De laatste tijd niet meer, want ik ben ziek. Maar het is een loopje voor jullie. Ja, ik moet veel bewegen en daarom ga ik vaak naar de winkel. Want verder komen we niet. Dan moeten we wel hulp hebben voor naar de stad. Maar alleenig, nee, dat zou ik nooit en te nemen doen. Ja, als het hier erger ging, nou, dan zou het voor ons noodlottig wezen. Dan konden wij hier niet blijven. Wethouder Dijnem had thuis zijn dat er peteren komen met de wiekbewenners. In de uitwerking van de plan we rekening houden met harde zwargen.